Zo, kijk eens aan vanuit Maarsen. Een hartstikke mooie kruipruimte behandeld met PUR. En we hadden een vraag gekregen van, of tenminste een stelling in de comments. Van, PUR zorgt voor vochtophoping. Nou, niet per se. Ik heb geantwoord, PUR is gewoon niet geschikt als vloerisolatie. Dat is mijn stelling. En als je hier zo een beetje rondkijkt, je ziet natuurlijk ook dat die PUR een beetje terugloopt. En ja, cracks, dus eigenlijk een beetje scheuren gaat vertonen. En we zien dat hier dus enorm veel vocht aanwezig is en dat condenseert. En als er maar genoeg condenseert achter elkaar, die druppels, dan transporteert dat naar de zijkant. En dan krijg je allemaal van die flappen, zeg maar, daar. Kijk, zie je? Dus eigenlijk dat de fundatie een beetje loskomt. En daar gaat het vocht weer achter. En dat zuigt dan in je wanden. En dat is eigenlijk een beetje zoals, ja, hier die glinstering. Even kijken. Je ziet hier gewoon dat het beton eigenlijk nat is. Kijk, zie je? En iets wat nat is, beton dat nat is, heeft gewoon een andere temperatuur. Dat is gewoon heel koud. Dat is dus niet wat je wilt bereiken met vloerisolatie. Ja, dan kun je nog denken, ja, maar ik heb vloerverwarming. Stook ik het er dan niet uit? Ja, dat klopt, deels wel. Alleen uiteindelijk gaat deze waarde van die isolatie, gaat die warmtebron in jouw vloer niet continu tegenhouden. En hij gaat er doorheen lekken. Die warmte komt hier. En dan krijg je nog een condens eigenlijk. Een plaatje wat condens gaat geven. En het kost je ook meer energie, hè? Want als je eerst al dat vocht eruit moet stoken, dat is gewoon niet de bedoeling. En je ziet hier ook heel duidelijk dat die PUR natuurlijk ook niet allemaal van gelijke structuur, dikte en het uithardingsproces heeft hier eigenlijk ook niet helemaal egaal plaatsgevonden. En dan zie je duidelijk aan de verkleuring van de PUR. Zo moet die zijn een beetje, waar de vocht aan hangt, hier zo in de midden. Even kijken of ik dat zie, daar zo. En dan aan de zijkanten daar, daar zie je heel duidelijk dat het foute boel is. Ja, oordeel zelf. Ik geef alleen een inzicht. Je moet je eigen de vraag stellen. Het is mijn huis. Daar heb ik heel veel tonnen voor neergelegd. Daar heb ik heel veel geld voor moeten sparen. Voor moeten lenen. Daar zit een bepaalde rente per maand aan vast. Mijn huis moet in waarde vermeerderen. Als ik dit in mijn kruipruimte aanbreng, vermeerder ik de waarde of heb ik kans op waardevermindering? En als je die vragen aan jezelf stelt, ja, kijk, dan ben je goed op weg. Maar je moet niet afgaan op het advies wat iemand boven de vloer geeft. En niet eens op mijn advies. Ik kan alleen inzicht geven. Dit is wat het veelal doet. Kijk maar eens in mijn tijdlijn. Ik heb veel filmpjes over dit gegeven. Dus het is geen unicum wat ik meemaak. En mensen reageren erop. Zeggen, wij hebben hetzelfde probleem. Kom eens kijken. Nou, dat doe ik dan. En dan maak ik er weer een filmpje over, want dan denk ik, kijk, de zoveelste. En hoe meer massa aan filmpjes ik heb, hoe meer data, hoe reëler het wordt om te kunnen zeggen, hey, dit is gewoon geen geschikt product, want het gaat veel te vaak fout. Klaar. Snap je mijn motivatie nou? Dus geen Robin Hood, geen ridder, helemaal niks. Gewoon een jongen die een bedrijf heeft gestart, welke succes had en daar heel veel mensen bij betrokken heeft en nou een solide bedrijf heeft met een paar man personeel. En dit is wat ik tegenkom en dit is wat ik jou kan melden. Oordeel zelf, dit is mijn inzicht. Dankjewel.